Hey Alec, wat leuk dat je me sjoggen. Het is alweer tijd van puzzelpost numero 17. Kun je je voorstellen dat het zo snel gaat? En de vraag van deze week is: tag in die het in het Friesk appt. Drink jij wel eens energiedrankjes? Ja, heel vaak. Nee, 1 keer per week. Vorige week vanzelfs bij Simon Jelle Kamp en hij de puzzelpost woon. Hij wie dat te jaren met al zijn vrienden. Dat wie echt een hele leuke dag. Waar voetballen, waar hij in de trampoline zit, waar een tent opbouwt. En we zijn zelfs de zwemmen geweest. En die is echt machtig mooi. Waar een heel soort reacties kregen op de tagvraag. Bist je ook fan van Cambuur of van Heerenveen? Soort reacties op kregen, dus dank er wel voor. En dit is de foto van deze week. Dit weer de puzzelpost en de foto die weer vanzelfs van Ronald Vledder. Maar ja, dan moeten we natuurlijk wel een winnaar uitzieken. En dat hebben we die. Dus de winnaar van deze week is Arjen de Belt. Gefeliciteerd, jongen. En Arjen, je krijgt dit boek. En door hier is het misschien al. Ik kom nou naar die taal. Ik ben hier in het mooie Ljouwert. Speeltuin. Ik belangrijk natuurlijk. Als het goed is, wen het Arjen hier. Dus ik zal nou eens even zien als hij thuis is. Hier zit wel een heel mooi boert op een morgen. Hier hebben we de deur. Goeie Reinoud. Hoe is het? Goed, maar jij? Ja, goed, dat ziet er goed uit. Ja, dank wel, hè. Maar waar wenst u hier? Ik ben hier met mijn Heid en Mem en mijn broers, Jeldert, Allard. En mijn Heid en Mem ben Jaap en Monique. Hey, wij zitten op school? Ik zit op het Ljouwert Lyceum, HAVO 4. Daar komt hier een examen hier. Als ik gewoon mijn best doe, dan mag het lukken. Ja, nou dan praten we dat nou al. Ja, ik geef mijn best aan. Nou hopen dat hij dit net shot. Ik heb ook nog een prachtig boek voor jou. Zie je eens even om. Het is schreeuwen terug Bart Kingma. Super goede schreeuwen. Kijk eens. Hey. Ik ga hem. Ja, ik zie het. Dank wel, Reinoud. Ja, geen probleem, jongen. Het is wel een Fries boek. Ja, dat kunnen we wel. Ja? Daar komen we wel terug in. Ja? Zie. Want hij steekt Fries op school? Ja, ik doe nou al sinds mijn eerste jaar doe ik al Fries. Maar je praat thuis net echt Fries. Nee, we praten net Fries. En bist je een verre vriend of een Cambuur? Ik ben een Cambuur. Waar ken ik dat om zien als je een Cambuur bent? Ja, om je squan natuurlijk. Ja, dat is En cool, hè? ja, ik ben hier dicht bij Cambuur. En ik ben er altijd voor iedereen. Ja. Dus dat is echt een buur natuurlijk. Ja, dat is ik een buur, ja. Ik ga wel een verrassing voor jou, want we kennen een hele toffe transfermaatje. Nee, het Cambuurstadion. Wat zou je ervan vinden? Ja, dat vind ik echt geweldig. Dat Arjen een echte Cambuur-fan is, werd mij pas echt duidelijk toen hij mij dit vertelde in het stadion. Dit is de plek waar voetbal in Ljouwert, de kern van Cambuur. Dit is de plek waar mensen samenkomen. Is dat die plek, Noord? Noord. Als ik er ben, dan zit ik daar. Heeft het ook wat betekend voor Cambuur? Ja, ik heb een petitie gestart om Cambuur alsnog te promoveren te litten. Ja? Alleen nog, ja, het had net werkt, maar ja, het is wel een ongelooflijk resultaat. Want ik ga 28.000 handtekeningen ophellen. En dat had ik naar de KNVB gebracht. Alleen zat er net zo volle maar die in. Dat is wel jammer. Het hier zou mooi lieken. Een kampioenschap van Cambuur en het feest bij de Aarau. Het zit er toch de coronacrisis beide net in. Ik had net verwacht dat het Zagrut worden zal. Maar ik ben wel blij dat het nou Zagrut is. Want dat liet maar weer Shen. Hoe de mensen het ermee eens binnen dat Cambuur en de Graafschap naar de Eredivisie mag. Hey jongen, ik begreep dat jij een petitie had gestart. Hoeveel handtekeningen heb je opgehaald? 28.000. 28.000 zo. Dat is nogal wat, man. Ja, dat is een hele hoop. Namens de mensen op Noord, namens alle mensen van Cambuur en natuurlijk ook intern. Hartstikke bedankt, jongen. Grote klasse. Top. Goed zo. Hey, dankjewel. Het lot van Cambuur leidt nou in handen van het 16-jarige supertalent Arjen de Belt. En wat zou het toch fantastisch wezen? Wat zou het geweldig wezen als deze Ljouwerter, zijn club, Cambuur, in deze allesbepalende wedstrijd naar de Eredivisie tasjeert. Hey Arjen, wat toch snel? Heel Ljouwert zit nou op het puntje van zijn stoel. Zelfs de echte Heerenveen-supporters kan ik me eens tinken. Die ben op van de spanning. En dan komt er maar zijn oor in. De Beeld, Arjen de Beeld en hij... Nou, nog maar een keertje dan. Ja!
promoveerd naar de Eredivisie. Mooi is dat, Fausto fietst net meer. Nadat ik uit de rolstoel sprongen wie, had er hier net meer west. Ik mocht het net weten, maar Marije had het me toch verteld. Ze snapte er niks van. Ik kijk net. Je wie zat tegen bij een profcontract. Je wie zo goed onder trainen. Je woont zo voller en nou niemand had het op. Liek het uiteindelijk leuk om echt mij te doen? Reageren op de eerstvolgende puzzelpost. En waar weet, zie ik dan, bied even erdoor, mijn boek, Motwannen, hey! Telefoon, ja, cool. Meneer Pama, hallo.